Geef ze nog een enorm applaus. KLM Orkest, onder van Bert Willemsen. Dank voor deze enorm leuke avond hier op de 5. We hebben genoten, ik hoop dat u heeft genoten. Bedankt. Bedankt dat u bent gekomen. Bedankt dat u met KLM vliegt. En we zien u graag weer aan boord van een van onze KLM toestellen. Bedankt en tot ziens.